Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Op het stroom. De eerste dag van de vakantie op het Ameland is het prachtig waar. Waar om lekker naar het stroom te gaan. Pier en Marieke bouwen zonkastielen, uitentroch zwemmen ze even. Ze ziekje skulpen en krabben, watje met bijken. Ze hebben het drok als lietse baasjes. Hé Marieke, ik heb wel zin om een ijsko. Doe ik? Oh ja, lekker. Kom, even uw heid vragen. Kom, Maaike. Kom maar. Heid? Hé, Mij wij een ijsko? bij kist al ijskoos krijgen dan? Daar. Bij het paviljoen. Schau maar. Die band daar ha ik een ijsko. Hé ja, ik heb ook wel zin om een ijsko. Litse van u alle maar in helje. En van Lies een wetterijsje, die zit ze daar ook wel haar. Goed. Yes. Hier, neem de beurs maar mee. Net weigeren je mee. En als bijken mij giet, maar er even zo'n riem. Hij kan daar net los omvliegen tussen al die mensen. Denk je hem er een beetje om? Oké. Kies mij Marieke. Ja, Maaike. Kom maar. Wij stek mij. Bij het paviljoen keep je Pier en Marieke een wetterijsko en fjouwer wandjes met softies. Ek al bizem als in twaan, het valt nog net touw om alles goed mee te nemen. 5 ijsko's, een dikke beurs en de riem. Beide hebben ze de hand vol. Kom maar, Maaike. Net zo het scorrie, hè? Voor het paviljoen luidt het vol met zinnenbaaiers, meesken op listwollen en watjes in de been. Daar matten Pier en Marieke tussen trog. Pier, net zijn hut. Ik mag Maaike ook nog mij loeken. Die wil overal hinnen. Kom, Maaike. Behalve de goede kant uit. Hij zoekt het eten wat oormeesken in het tost, denk ik. Kom, Maaike. Avanceren. Ons begint het eerst eraan. Ja, het zijn mij al over de vingers. Denk erom, hè? Daar hebben die vrouw achter het wienscherm laat echt een hoen. Dat was makkelijk praten. Maar als Maaike hem zocht... Daar haast het al. Ik hoor hem net, Pier. Help me nou. Maaike! Oh! Pier! Maaike! IJskoos! Maar het is al te let. Trog het squorren van bijken onder riem lieten 2 dikke kwakken softies uit de wandjes die Marieke in de hoorn had en komen terug op de vrouw die de luite zinnen baaien. De vrouw draait haar lilk om. Op datzelfde stuit zal Pier de hoen bij de nekvel pakken, maar daardoor valt ek zien iets uit de wandjes en kwakt op de bleerte buik van de vrouw. Voor en achter zit ze nou onder het ijs. Ze schreeuwt het uit. Van schrik, maar ek van lilkes. Pier en Marieke sjoggen een tel beteuteren naar de lege ijswandjes. En mooitje dan dat ze voortkomen. Jou mij die riem maar. Die stomme hoenek. Wie de schuld van die orenhoen. Die begoen. Wat maakt wie nou? Eerst mijn huis memmen die. Gelukkig gaan we het wedreisje verliezen nog. Nou, dat bedek alweer. Zo, wie niet meer? Wat deed er maar bijken? Hij kon wel een stoer wezen. Er wie een orenhoen, daar heb je dat wienscherm. En zo mijn vruchtje. Nou, dus maar goed dat je een monoriem hier. Nou ja, goed. Sjoe, Wat nou? Ga je hem alles opeten? Nee, die vrouw van die orenhoen had die... het van u kregen. Hé? Ja, op haar rug en op haar buik. Op het bleerte vel? Ze leidt daar in een bikini. Dat hik ze man. We gaan nog een wedreisje verlies. Sjoe maar. Oh nee. Getsie, het is al hier een wetter, jongen. Alleen nog maar een stokje. Het is al raand. Oh. We zullen je wel eens om een boodschap sturen. Het kind echt nooit normaal, hè. Je hebben ik altijd en eeuwig van die rare fratsen. Rare fratsen.